De eerste afsluiting begint morgen en duurt tot en met vrijdag. De afsluiting van volgende week is op maandag 23 en dinsdag 24 mei. Morgen dan starten we met de voorbereidende werkzaamheden. Gaan we nog niet hijsen, maar de opstelling voor de kraan wordt gemaakt. We hebben daar nog wat barriers staan die eigenlijk weg moeten omdat daar de eerste opstelplaats komt. Dus morgen zijn we vooral aan het voorbereiden voor donderdag. En donderdag dus? Ja, nou donderdag, we moeten in totaal van de 13 dekdelen moeten we er nog 5 inhijsen. En donderdag hijsen we er 3 in. Dat zijn 2 kleine en een wat grotere, vooral aan de oostkant gelegen zeg maar. En vrijdag gaan de laatste en de langste 2 gaan erop. En dan hebben we dat gedaan en dan begint de afwerking. De 150 meter lange brug wordt aangelegd om de fietsveiligheid te verbeteren. Sinds Porteum vorig jaar is geopend, zijn er veel jongeren die vanuit de Landstrekenwijk de Middendreef moeten oversteken om zo bij de scholencampus te komen. Tijdens de werkzaamheden wordt het verkeer omgeleid. Nou, daar hebben we een heel mooi verkeersplan voor gemaakt in overleg met de gemeente. En vanuit het centrum gaan ze langs het ziekenhuis, gewoon buitenom zeg maar. Het plaatselijke verkeer kan nog wel via de middenweg voor de bedrijven natuurlijk. Dat gaat gewoon door. Ja, en mensen die gebruik maken van het openbaar vervoer, de bus, is de weg ook afgesloten? Nou, we werken dus eerst op één kant. Voor het doorgaande verkeer is die wel helemaal afgesloten. Maar voor de bussen hebben we met verkeersregelaars zo geregeld dat ze de ene keer op de middenweg gaan rijden en de andere keer op een van de weggedeeltes die dan open is. Ja. Dus de bus gaat gewoon door. Tijdens de afsluitingen blijven de bedrijven bereikbaar via de parallelweg en ook de wijken eromheen blijven bereikbaar, net als de school. Wordt het een mooie brug? Ja, daarover smaak valt te twisten natuurlijk, maar ja. Want die loopt niet terecht, zie ik. Nee, hij buigt alle kanten op, dus dat heeft technisch gezien nog wel wat uitdagingen opgeleverd. En als ik het voor mezelf mag spreken, vind ik het eigenlijk wel een heel mooie brug geworden. Want de meeste bruggen die je hier in Lelystad ziet zijn recht toe, recht aan. Echt bedacht door een techneut. En hier heeft toch een architect zijn best op gedaan. Op 1 juni gaat de brug open.